beginnen om zo'n uur met de eerste peelzitters. En ja, er moet van alles nog even gebeuren. De laatste dag, dat heet toch altijd. Wat moet er al nog gebeuren, Joert? Nou, wat snoeren omsluiten en zo. De strierpakken moeten nog ophellen worden. En ja, hier ben ik dan ook bezig met het installeren van je materiaal. Draai je Lienham voor het laatste singles zitten houden, dat dit hier nog ik weer bij? Ja, nou ja, wat je op een gegeven moment dan elke keer wil je een record verbreken. Ja, waar hoort dat dan op? En toen hebben de organisatie op een gegeven moment zei van dit Vrijzonde Hoeren, dat is mooi genoeg, meer moeten we net willen. Maar ja, vorig jaar met het duo zitten kwamen er een paar bij u en die zeiden van nou, wij willen wel wat peel zitten, maar dan willen we solo en dat record moet vallen. Dus vandaar dat we om zo'n uur beginnen. En dan komen we altijd mee zitten met waar en dan kunnen we snel om 10 uur op 4 zo'n hoeren komen. Na een geloofsmeting van de gemeente Wiertansevier. Door die richting Hilboezen, de winnaars van vorig jaar, kon ophelden worden, maar hinder en wijn.